ook in? Nee, dat moet niet in. Verleden jaar zitten we als MR binnen aan de tafel en toen hingen we het erover dat wij ons greenafval, want we hebben hele mooie potjes met thee, speciale losse thee, die heel goed voor het milieu. Maar met het schaamrood op de kaken kwam dat ont een van de rit keurig in restafval, want wij hier net een groene container. En vanuit dat gebeuren had de MR een brief geschreven naar boven schools en naar de gemeente. En dus balt je heel langzaam een rollengang. En vanuit dat gaan we nou stappen naar de NNRD en krijgen we van de gemeente Ammerkes voor het GFT-afval. Op CBS de Stapstien in Kalmersweg zal er tenij circulair afval inzamelen worden. Mijn gearworking met de NNRD en de gemeente Noord-Friesland binnen ze de eerste basisscholen die het op deze wijze haar afval skeert. Bijvoorbeeld het papier, je hebt een papierbak en blikjes, je met al hier zo'n blikjes. En dan, ja, dat is beter voor het milieu. En dan kun je ook naar je dingen ervan maatje. We zijn natuurlijk mee gaan doen aan het project Afval Goed Geregeld. En doordat we nu eigenlijk al het afval scheiden, normaal gesproken betaalden wij als school echt voor ons restafval. Hier zit een subsidie op. Dus een mooie bijkomstigheid is dat wij dus nu als school niet meer betalen voor ons restafval. Het project is binnen de scholen te jaren maar de leerlingen die het oppakt. In de nazomer verleden jaar is ik de leerlingenraad hier te staan kwamen in scholen. En die gaan vragen van, wil je met mij denken? Hoe vind je hem dit? Wij hadden dit idee, stem me erachter. En zodoende gaan ze een paar keer gaan we even om de tafel zitten. En ik hoorde maar wat te zeggen en het baltje rollen. Ze zijn super enthousiast. Dus doe als de tekening maken. Ja. En ik heb samen met de orenjongens posters maken waarop staat wat er gaat gebeuren en zo. En wanneer en wie er al komen en welk afval in welke bak en dat soort dingen. En dan weten we veel meer hoe ze maar het skyen en alles. Waar ik naar je prullenbakken kregen, die ik van restafval is maar recycled. Ik vond samenwerken leuk en dat we dit gewoon hebben gedaan. Dat vond ik gewoon heel leuk. Ja, en nu gaan we het echt in de praktijk brengen. Dus het leuke is dat kinderen zich er nu ook bewust van worden. En nu komen er na deze tijd ook nog weer lessen die de leerkrachten gaan geven om weer bewustwording te creëren bij de kinderen.